Soms viel ik wel eens een beetje pienebuik. Maar nee jongen, dit klusje dat gaan we helemaal klaar met elkaar. Het is alweer de 54ste editie van de gondelvaart in Droegeham. En het dorp maakt het hem kleer. Zo komen er een heel miljoen dahlia's on in Droegeham. En is het tijd om deze gauw te verdelen over de buurten. Want dat is nog best een karwei. Van de morgen zijn ze druk bezig met het plukken van de dahlia's. Uit Zunderwijk komen ze. En ze binnen, krek binnen, kwamen weer in Droegeham. Het zit voor sommigen wel even om een poortje wezen. Maar het is altijd wel haalbaar. Maar het is wel een protte werk wat verzetten worden. Maar heel eerlijk, dit vinden we wel heel leuk om te draaien. Man en Lien begonnen de tarriedingen al voor de buurten. De motion worden naar een ontwerp, bloemen en kleuren. En dat kost nogal wat tijd. Dit jaar weer zo dat we een inspiratie aan hier en dan weer er al je tekeningen die het vroeger al je opsparen binnen door Willem Kaster. Die lijn er al je kleer en daar voel eigenlijk uw eigen voelt op dit ontwerp wat we dan doen. We hebben ook één buurt in de buurt en die dan heel goed shirt van welke bloemen passen daarbij. En we hebben dit hier voor het eerst samen het inkleuren was waar we het mooiste vinden. Na het verdelen van de bloemen is het voor de buurten tijd om te beginnen. Samen nam het leuk ontvreed om haar een wijn aan te meidjen, want dan is de eerste corso. Maar volgens de buurt moet dat heel nog goed komen. We hebben een hele gestroomlijnde organisatie. We hadden de koffiejuffrouwen regelen. En we hadden afgepraat wat onwiest waar wij zitten gaat onderween. En we hebben mensen op de buurt die net op de ween prikken willen. Die zitten leven aan de tafel. Die gaan gezellig aan de tafel zitten te prikken. En zo hebben we dat eigenlijk wel met elkaar van tevoren al bepraat van waar gaat welke groep coördineren. Het is dan ook een opluchting wanneer het alle bloemen bij de goede buurten te lanen komen binnen. En elke nieuw begin ik met versieren. Dit vinden we altijd wel heel spannend processen, omdat we net weten welke bloem dat komt. Maar als iedereen aan de bloem had en los kennen, dan ben we wel even weer rustig inderdaad.